Ja, ik denk natuurlijk dat we moeten heel voorzichtig zijn in waar dat dan ligt. Hè, en hoe die keten ligt. Hè, van, is de toegang voor de eerste lijn goed, de tweede lijn. En ik weet dat wij in het ziekenhuis ook echt wachttijden hebben. Nogmaals, extra geld, waardoor we extra mankracht en faciliteiten kunnen bouwen, gaat daarin helpen. Ik denk dat we ook allemaal moeten realiseren dat nogmaals het geld van AZV niet genoeg is om te zorgen dat we dus minder wachtlijsten hebben, om te zorgen dat de faciliteiten uitgebreider worden. Dus het toerisme hebben we nodig. Dus als we minder wachtlijsten hebben, moeten we zorgen dat de AZV ons meer geld gaat geven aan iedereen. Ja, maar als er meer mensen zullen komen nu, zoals u nu zegt, dan zegt u dan is het oké. En als het niet gebeurt, dan is het niet oké. Dus... Nou, ik denk dat het dus helpt. Het is nooit en, maar, of zeg maar het is en. En ik denk dat we dus, wij moeten ervoor zorgen dat we zo min mogelijk wachtlijsten hebben. En dat moeten we doen door genoeg mensen aan te nemen. Dat is soms echt een uitdaging. Daarom ben ik bijvoorbeeld, dat heb ik ook in de mediagroepen, voor een fusie met IMSAM. Omdat we dan de schaarse mensen die er zijn op heel veel vakgebieden met elkaar kunnen delen. Daarom ben ik ook voor intense samenwerking met andere eilanden en met Nederland bijvoorbeeld, maar ook met Panama. En als het nodig is met Amerika. Om te zorgen dat je voor speciale operaties mensen invliegt in plaats dat je mensen uitvliegt. Want dan blijft het geld in dit geval op het eiland. En kunnen we zorgen dat we zoveel mogelijk mensen hier kunnen helpen. Zonder dat er wachtlijsten gaan staan.